de cape om die ik ook nog heb gekregen. Ja, dat is om mij af te leiden, begreep ik net. Ja, een afleidingsmanoeuvre. Ik vind wel dat het gewei wat sneu naar beneden hangt. Ja, dat kwam door... Ja, kan ik ook niks aan doen. Doe jij nog een kerstmutsje op voor de dat helpt ook gezelligheid? enorm. Ja. Oh, wacht. Ja, nou. Wacht. Die komt volgend jaar nooit meer, denk ik. Ja. Hoppakee. Nee, helemaal leuk. Ja, dit voelt... dit is goed voor de concentratie. Ja. Volgens mij... Wacht, ja, zo ja. Als mensen dit luisteren, die vragen zich werk. Wat is er nou doen? Ze is een kerstmuts op een zetten. Ja, zoiets. Oh, wacht, kijk hier. Dit leggen we vast voor het nageslacht, dit. Ja. Oh, ik word zelfs gebeld door iemand. Ja. Die zegt, Bart, doe dit niet. Doe dit niet. Stop hiermee. Nou. En het capeje is... ja, nou ben je gewoon echt verkleed. Ik zie, wie ben jij? Er staat een... Ik ben Rudolf. Nou. Zit er ook nog puntenverschil in? Of is elk stukje hetzelfde? Alsof ik als ik jou überhaupt raak, je bent me knap. niet overvragen. Alles is goed. Nou, de eerste. Dan gaat hij, dames en heren. Dan gaat hij nummer 1. Grote prijzen. Oh, het is nog niet eens in de richting. Oh jeetje, had ik er maar 4? Ja. Ik denk dat ik voordat ik bij de 4e ben, dat ik pas de richting goed heb. De eerste was mis. Zal ik iets dichterbij komen Nee, dan? dit moet wel kunnen, denk ik zo. Bijna. Gaat er net overheen. Opperste concentratie. De volgende. Ik ga hem proberen op jouw linkergewei. Ja! Hij zit erin. Dubbele punt. Zo blij het kind. Oh nee, ik ben ook helemaal niet prestatief aangelegd. Zelfs dit vind ik leuk. Maar het is wel makkelijker, die kant. Nou, nog eentje. Nee, bijna. Maar ik dacht... Ja, doe die laatste ook nog even. Die helemaal misging. Het nutje valt erbij af. Ja. Ja, nee. Hoppakee. Nee, dat gaat niet meer. De laatste. De laatste. Nou, hup. Nee, ja. Bijna. Nou, je hebt toch goede poging gedaan. Je hebt toch 1 van de 4. Helaas ga je niet door voor de koelkast. Maar wel een leuk verzoekje. Bjorn en Mieke. Ja, wil je die horen? Dat was niet zozeer mijn verzoekje. Maar iemand had blijkbaar een plaatje aangevraagd voor een Ja, Jules vraagt een vastelovensplaatje aan. Dus daar gaan we naar luisteren. Bjorn en Mieke altijd goed. Dromen met de ogen op.